Nous voulons te dire merci Wij willen zeggen dank u wel pour ton amour et pour ta grâce. voor uw liefde en voor uw genade. Chaque jour, à chaque instant, Elke dag en elk moment tu nous couvres de ta grâce. dekt u ons met uw genade. Nous voulons ces instants qu'on va passer, Wij willen dit moment die wij zullen voorbij gaan. que cela donne que de l'honneur à ton Saint-Nom. Dat het een gave van eer mag zijn aan uw naam. Voilà, je ramène toute pensée captive à Dus l'obéissance ik de ta breng alle gedachten die ontvangen is van uw gehoorzaamheid. Dans le nom de In de Jésus-Christ. naam van Jezus. Amen. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Il est notre Dieu, il est notre Père. C'est celui que nous sommes venus célébrer aujourd'hui. Alléluia. Est-ce que sommes-nous ce soir ici? Ça fait déjà 2 semaines trois semaines plutôt qu'on commence ça. Het is al 2-3 weken dat wij deze onderwijzingen starten. Que nous voulons réellement qu'on essaie un peu de parler chaque jour dans nos vies. Dat wij echt over proberen te praten. Parce qu'il est utile de le même que la parole doit être ancrée dans nos vies. Want het is nodig en het is belangrijk dat het woord geankerd wordt in onze levens. Et c'est ça qui est important. En dat is erg belangrijk. Voilà la raison pour laquelle Dat is de reden waarom nous voulons essayer encore de partager ces écritures. willen wij nogmaals proberen te delen deze woord. Que chacun de nous tient sa Bible en main. Dat elk van onze Bijbel in hun handen heeft. De connaître un peu de parler de cette parole. Zodat we een beetje kunnen praten over dit woord. Ça fait un peu un bon moment que je suis en train de parler sur les voies de Dieu. Het is een goed moment dat ik al aan het praten ben over de weg van God. Mais je vais essayer un peu, on va prier aujourd'hui. Maar ik wil dat we ook gaan beginnen een beetje bidden vandaag. Nous allons d'abord prendre Genèse chapitre 16, 8. Vous allez vous rappeler plutôt que notre passage sur le livre d'Égypte. We gaan weten dat het woord waar we eigenlijk vaak over praten is het woord van Juda. We gaan eerst lezen in Genesis, chapitre 16, verset 8. Hoofdstuk 16, vers 8. Genèse. Est-ce qu'on peut mettre son signature pour Kunnen wij opstaan om het woord te honoreren? Il dit à Agar, servante de Sarah, d'où viens-tu? Où vas-tu? Elle a répondu, je suis loin de Sarah, ma maîtresse. 9. L'ange de l'Éternel lui retourne vers ta maîtresse, humilie-toi sous sa main. Alléluia. Cela veut dire que ça c'est l'Éternel, on peut s'asseoir. Et on va prendre aussi Jérémie 6, 16. We zullen ook Jeremia 6 pakken. C'est Dieu qui a dit, c'est l'ange qui dit, d'où viens-tu, où vas-tu? Het is de Heer die zegt tegen de engel van de Heer die zegt waar Parce ga je? que Agar fouillait sa maîtresse Sarah. Hagar zei als ze het vluchten voor haar Elle a meester Sarah. voulu prendre une autre voie. Zij wilde een andere weg volgen. Et l'Éternel lui est venu lui dire que non, c'est pas ce chemin-là En que de tu es en Heer train zei de tegen prendre. haar, dit is niet de weg die jij moet bewandelen. Tu dois rentrer Jij moet terugkeren. auprès de ta maîtresse. Om terug te keren naar jouw meesteres. Jérémie chapitre 6. Je crois bien que toute personne au milieu de nous Ik geloof dat er ieder te midden van ons, est connu de Dieu, est appelé de Dieu, si c'est possible. die geroepen is door de Heer. Et c'est Dieu qui a préparé, bien aimé, les chemins où nous devons réellement, bien aimé, s'introduire, Het ou is de marcher. Heer die heeft bepaald op welke weg wij ons moeten bevinden. Fouillez, enfants de Benjamin, au milieu de Jérusalem. Donc j'ai dit chapitre 6, 16. Jeremia 6, 16. Ainsi par l'Éternel, placez-vous sur les chemins. Regardez, demandez quels sont les anciens chantiers, quelle est la bonne voie, marchez-y. Et vous trouverez les repos de vos âmes. Mais il répondit, nous y marcherons pas. Et que ici Dieu veut réellement que bien aimé, qu'on se place au milieu du chemin. Et nous devons regarder aussi, demander quels sont les anciens chemins qu'on avait pris.
Quel était notre comportement? Hoe heb ik mij Quelle était gedragen? notre marche dans la vie chrétienne? Wat is mijn wandel geweest in de De christelijke quelle leven? manière qu'on fait les choses? Hoe doen wij de dingen? Lorsqu'on parle de bien-aimé sur la voie, Wanneer wij spreken over de weg, c'est la même chose qu'on peut parler aussi sur les chemins. het is hetzelfde als we kunnen weg over de Ou weg. le troisième mot, c'est les chantiers. Of het gevoelens. Ces mots sont fréquemment, bien-aimés, utilisés dans les langages bibliques Deze woorden worden vaak gebruikt pour exprimer la manière d'agir de Dieu. om te laten zien hoe de Heer regeert. La Bible dit, De Bijbel zegt, aussi longtemps que la terre, le ciel est élevé au-dessus de la terre, ten alle tijden dat de aarde er is, il dit de la même manière que mes voix, bien-aimés, sont insondables. zo spreekt mijn stem. Personne ne peut les connaître. Niemand die mijn stem kan kennen. Et Dieu, c'est lui qui nous En appelle. het is de Heer die ons C'est roept. lui qui nous montre le chemin. Hij die ons de weg Nous leidt. avons vu ici le We mercredi, hebben afgelopen woensdag c'est gezien. lui qui nous donne même l'instruction. Hij die ons instructies geeft. Comment nous devons faire. Hoe wij moeten handelen. Tout celui qui est chrétien, Ieder die een christen is, c'est une personne is een persoon qui doit savoir s'abandonner entre les mains du die Seigneur. moet weten zich over te geven in de handen van de Pour Heer. que Dieu lui-même le conduise. Zodat de Heer hemzelf hem Pour leidt. que Dieu soit son bon De berger. Heer zijn goede herder. David a dit ceci. David zei het volgende. Emmène-moi dans le chemin ou dans la voie de l'éternité. Neem mij weg op de weg van de eeuwigheid. Pourquoi David a dit cela? Waarom zei David het Parce volgende? que David au début, Want David in het begin, il a voulu faire des choses bien aimées selon ses hij pensées, wilde de dingen doen zoals zijn eigen selon sa gedachten, volonté. zoals zijn eigen wil. Mais ce qui prend à nous étant que chrétiens, c'est la volonté du Père. Hetgene wat van ons wordt verlangd, wordt het Ne wil van de faisons pas Heer. les choses bien aimées selon notre manière. Doe niet de dingen op onze eigen Laissez-nous, manier. abandonnons-nous entre les mains du Seigneur. Laat ons onszelf laten. Lorsqu'on l'a reçu, Wanneer wij het toen hebben on ontvangen, l'a pris bien aimé et donc que notre Seigneur est hebben we sauveur. hem genomen als Heer en Redder. Et c'est lui qui nous guidera. En hij is degene die ons zal leiden. David l'a c'est aussi. David zo ook bij Mais il a David. compris Maar hij had begrepen, lorsqu'il était encore dans le lait caché. toen hij nog in het verborgene was, L'Éternel avait un plan pour lui. dat de Heer een plan voor hem had. Il connaissait qu'il sera le roi de son Hij peuple. kende dat, hij wist dat hij Mais de koning was lui-même, van bien zijn aimé, ne volk. savait pas. Maar hij zelf wist dat nog Malgré niet. tout ce qui s'est passé dans sa vie, Ondanks alles wat er gebeurde in il y zijn avait leven, ce qu'on appelle le plan de Dieu sur sa vie. er was nog steeds een plan van God over zijn David leven. ne savait pas. David wist niet. Mais il y a des fois, Maar soms nous pleurons. huilen Il y a wij. des fois, bien aimé, nous pouvons gémir. Soms klagen Dieu wij. n'est pas l'auteur du mal, comme j'avais dit la fois God is passée. niet de auteur van Mais slechtigheid. Dieu peut permettre, bien aimé, le mal. Maar God kan voorzien dat de Il slechtigheid peut le gebeurt. permettre dans ta vie. Hij kan dat voorzien. Pour que, bien aimé, qui t'amène quelque Zodat part. hij jou meeneemt ergens Et naartoe. j'avais dit que lorsqu'on parle de chemin, bien aimé, droit, En wanneer ik heb gezegd, we c'est spreken un over chemin de qui wegen. est parsemé, bien aimé, de difficultés, de complications. Het is een weg vol met moeilijkheden. Mais cela ne veut pas dire que Dieu t'a laissé, Dieu t'a Ik abandonné. wil niet zeggen dat de Heer jou heeft gelaten. of Dieu jou qui nous a abandonneerd. créés. De Heer die ons heeft geschapen. Ayebi via moko na moko Hij kent het okasation. leven van een ieder van ons. Ayebi makambo abongisa mpona ntina na Hij weet yo. hetgene wat hij heeft Voilà, voorbereid. c'est pour cela que Jérémie alobi, En dat is waarom Jeremia zegt, je connais, ik ken, je connais, ik ken, je connais ik ken. le projet que j'ai formé sur De vous. projecten die ik heb Il geformeerd. dit ce n'est pas un projet de malheur, Het is geen project van slechtigheid. mais c'est un projet de bonheur Het is een project van et goedheid. d'un avenir meilleur. En of toekomst tot Tel que je suis là, hoe ik hier ben. quel que soit bien aimé ce que je passe, Alles wat ik door mag mais je maken. sais que le voie de Dieu, Maar ik weet dat de weg là van où God, Dieu m'amène, daar waar God mij zal bien aimé, meenemen, Dieu a un plan pour moi. God een plan heeft Il voor a dit mij. à son serviteur, bien aimé Sophonie, Hij zei tegen il dit, je zijn t'amènerai dans le ik désert. zal je meenemen naar de woestijn. C'est là où je te parlerai. Daar zal ik tot jou spreken. Personne n'est content du désert. Niemand is verblijd in de woestijn. Dans le In désert, de woestijn il y a quelque chose, bien aimé, beaucoup de choses qui manquent. zijn er veel dingen. Malgré les choses ne sont pas, mais les oasis sont là. Il y a des petits cours d'eau qui sont Er là. zijn kleine beesten. Et le Dieu qui t'amène même dans le désert, God die jou meeneemt in de il woestijn. a fait en sorte que les cours d'eau ne manquent pas. Hij zal zorgen dat er niks Mais il ontbreekt. pouvait parler à Sophonie, bien aimé, Hij kon ook tot Sophonie bien spreken. aimé, dans la palais royal. In het koninklijke Mais huis. Dieu lui a dit, je t'amènerai dans le désert. Nee, ik neem jou mee naar C'est de là où je woestijn. t'instruirai. En daar zal ik je C'est là où je te instructies geven. parlerai. Daar zal ik C'est là où je te montrerai ce qui se passe dans ta Daar zal vie. ik jou de weg laten zien van jouw Nos filles leven. bien-aimées, c'est l'ensemble de beaucoup de choses. Onze leven is de samenkomst Mais van veel beaucoup de dingen. choses aussi que nous rencontrons, Veel dingen die er gebeuren. où nous fouillons, Of waar wij voor parce vluchten. qu'on ne se laisse pas conduire. Is omdat wij ons niet laten leiden. Il faut qu'on s'arrive bien-aimés à s'abandonner entre les mains We du moeten op Seigneur. een punt komen dat we ons laten in de C'est handen ça van de qui est Heer. la vie chrétienne. Dat is het christelijke Le leven. Christ a dit ceci. Christus zei het Le voor. Fils ne fait pas quelque chose que ce soit si cela ne vient pas du Père. Hetgene wat komt, komt C'est là, enkel van de Jésus Vader. était sûr que Magamonio Sasalaka, Dus oh Jezus, Tazana, hij was zeker van alles wat hij doet. en Lorsque was, nous dat regardons de Vader nos dat vies, wilde.
Als wij kijken naar Personne n'a l'intention, niemand heeft de intentie, personne n'a la volonté niemand heeft het wil de demander à Dieu om aan God te qu'est-ce que je vragen, dois faire l'année qui arrive. wat moet ik doen volgend jaar wat Est-ce komt. que cet homme qui arrive dans ma vie, Die man est-ce que c'est ta volonté ou pas? is het uw wil of niet? Chacun de nous En ieder van ons, ne demande pas. wij vragen niet Nous meer. faisons les choses Wij doen dingen selon notre façon. volgens onze eigen manier. Alors que nous avons un Seigneur. Terwijl wij een Heer Un hebben, Seigneur, on l'obéit. een Heer die we moeten gehoorzamen. Un Seigneur, on le respecte. Een Heer die respecteer je. Lorsque tu deviens un partenaire de quelqu'un, Wanneer je een partner wordt van tu iemand, n'es pas libre de faire quoi que ce soit. ben je niet meer vrij om te doen zoals jij Quand wil. j'étais libre, Want toen ik vrij je was, pourrais me décider demain matin, je vais partir bien kon ik op een dag aimé au Bénin. besluiten, ik ga vandaag naar Benin. Mais depuis que je suis devenu bien aimé, j'ai une partenaire. Maar sinds dat ik een partner heb Ça me gekregen, permet maintenant, laat dat toe aan tu dois mij être planifié. dat ik gepland Parce ben. que le respect de l'autre Want de respect voor een ander, me dit dat que zegt je ne tegen peux mij, pas faire bien aimé ik kan un niet meer programme doen bien aimé brisque. een programma zo Ça peut maken. arriver. Het kan wel eens Mais je dois voorkomen, vraiment chercher à supplier pour faire croire que non. maar ik moet echt zoeken om Je te vais faire weten, ces choses-là. als ik dit wil doen, Vous comprenez? begrijpen jullie wat ik Parce bedoel? que j'ai quelqu'un à côté de moi. Omdat ik weet dat ik iemand naast mij heb. Mais tant que tu dis que Jésus a Maar wanneer wij zeggen dat Jezus onze Heer is, en Hij is ook onze redder, pourquoi nous aimons seulement les côtés amobiques ici? waarom houden wij alleen van het gedeelte van Nous redder? n'aimons pas les côtés bien-aimés, mon Seigneur. Wij houden niet van het gedeelte, Hij Un is mijn Seigneur, on le Heer. vénère. Een Heer die Un eren Seigneur, wij, on le respecte. die respecteren wij. Un Seigneur, on l'adore. En een Heer aanbidden wij. Alléluia. Quand tu étais célibataire, tu pourrais Toen je faire. single was, kon je doen wat je wilde. Les gens, des fois, qui cherchent à se marier, c'est bon. Er zijn mensen die zoeken om te trouwen, het Mais is tu te goed. prives aussi d'une certaine liberté que tu ne Maar sais een pas. bepaalde vrijheid moet je inleveren. Est-ce que vous le savez aussi? Begrijpen jullie? Weten jullie dat? Quand tu es célibataire, tu es Wanneer je libre. single bent, ben je vrij om te doen wat je wil. Quand tu deviens marié, Wanneer je getrouwd bent, tu perds une partie de toi. verlies jij een bepaald deel van jezelf. Quand tu étais païen, tu pourrais tout Toen je faire. een heidene was, kon je van alles Tu doen. étais le maître de ta vie. Je was de meester van je eigen leven. Mais depuis que tu es devenu chrétien, Maar sinds dat jij een christen bent geworden, tu dois comprendre que ta vie ne t'appartient pas. moet je begrijpen dat jouw leven niet meer jou toebehoort. C'est pour ça même dans le mariage. Dus zelfs in het huwelijk, La Bible dit, de Bijbel zegt, le corps de la femme het lichaam van de vrouw appartient à son mari. is toebehoren aan haar man. Et celui de l'homme En het van de man appartient à sa femme. is toebehorende aan de vrouw. Ce n'est pas que l'Église a pris l'exemple du mariage. Het is niet het voorbeeld dat de kerk heeft genomen van het Non, huwelijk. c'est le mariage qui a suivi l'exemple du Seigneur Het avec is son het Église. huwelijk die het heeft gevolgd, de voorbeeld van de Heer. Quand tu dis que Jésus est ton mari, Wanneer je zegt dat Jezus jouw man tu is, dois l'obéir. moet je hem gehoorzamen. Avant de faire quoi que ce soit, tu dois demander. Voordat je wat doet, moet je aan hem advies vragen. Beaucoup de choses nous échouons parce qu'on n'a pas l'instruction de Dieu. Bij veel dingen falen wij omdat we de instructie van de Heer niet hebben. Celui que le Seigneur a dit aux disciples, Degene wat de Heer zei tegen de discipels. moi je pars prier, Ik ga bidden. non, il a dit, moi je vais refouler les gens, je vais faire retourner les gens. Hij zei, ik zal de mensen terugsturen. Ik zal ze Mais wegsturen. vous, Maar jullie, traversez de l'autre bord. ga over naar de andere kant van de rivier. Vous connaissez l'histoire, non? Kennen jullie het verhaal? Binoboka Sarandam. Gaan jullie naar de andere kant van de Gaï rivier? Nazo Orlando. Ik kom jullie achtervolgen. Et je vous dis toujours, En ik zeg altijd tegen jullie. dans la liturgie des choses, In de tijd van de dingen. ce n'est pas le chef qui arrange les derniers éléments. Het is niet de meester die de laatste dingen Ce sont les organiseert. disciples qui doivent arranger. Het is de discipels die dat moesten organiseren. Mais là, le maître a libéré les Maar disciples. hier heeft de meester de discipels Lui, il a vrijgezet. dit que c'est lui qui va refouler, qui va libérer les Hij gens. zegt, ik zal de mensen wegsturen. Oh, la Bible dit que le Seigneur En a de dit Bijbel cela zegt, pour monter un peu dans la montagne et prier. de Heer deed dat zodat hij kon Il avait opstijgen besoin de naar la prière. berg en zodat hij kon bidden. Hij had behoefte Alors aan les gebed. disciples étaient bien aimés dans la mer. En de discipels zij waren op de rivier. Subitement, ils ont senti bien aimés au Babenga Mongeye. En zij voelden een hevige storm komen. Ils ont commencé à dire, on va mourir. En zij zeiden van, we zullen sterven, wij zullen sterven. Mais non, c'est lui qui est le maître. Maar degene die de meester is, Il avait dit, hij had tegen hen gezegd, traversez. steek over. Parce qu'il savait Want hij wist. l'instruction. Want zij wisten de De instructies. faire quoi? Om wat te doen. De traverser de l'autre bord. Om over te steken naar de andere kant. Si le Seigneur t'a dit Als de Heer tegen jou zegt, d'aller om te gaan, en Banzangou, in à Banzan, Kissan, om te gaan daar, en Mandaka, om te gaan c'est daar, là que tu arriveras. dat wil zeggen dat je zal aankomen. Quel que soit ce que tu vas rencontrer entre Maakt niet l'aéroport uit wat je zal ondervinden et le ciel dans l'avion, of in het vliegtuig tu as zelf. la parole du maître. Je hebt de woord van de Heer.
Parce que c'est lui qui m'a montré cette Want voie. het is hij die mij deze weg heeft laten zien. Lorsque nous sommes appelés dans le ministère, En wij zijn geroepen in de bediening. j'avais dit le mercredi passé, Afgelopen woensdag gezegd. nous ne sommes pas plantés nous-mêmes. Wij zijn niet zelf geplant. C'est Dieu qui nous a Het plantés. is God die ons Près plant. d'un courant d'eau. Dicht bij de Même oever. si le vent arrive de gauche à Zelfs droite, wanneer de winden komen je van links of pourrais van être rechts. secoué. Ik kan misschien Mais le bewegen. Seigneur ne permettra pas Maar de Heer zal niet que je sois toestaan délocalisé. dat ik de Parce que je ne suis pas la racine. Want ik ben niet La racine, c'est lui-même. de wortel, dat is hij. C'est-à-dire que le Seigneur avait dit qu'ils doivent traverser de l'autre côté, de De l'autre Heer had bord. gezegd tegen hen dat ze moesten oversteken naar de andere kant. C'est pour cela, pour ta vie, Dus daarom voor jouw il eigen ne faut pas leven. t'inquiéter. Je maakt je niet Quand druk. les choses ne marchent pas, Wanneer de dingen niet gaan, il faut prier. moet je bidden. Vous comprenez? Begrijpen jullie? Il faut prier. Je moet bidden. Mais nous, qu'est-ce que nous faisons? Maar wij, wat doen wij? Quand les choses ne marchent pas, Wanneer de dingen niet gaan, au lieu de prier, in plaats om te on bidden, s'inquiète. maken wij ons La druk. Bible dit ne vous inquiétez de rien. Terwijl de Bijbel zegt, En maak jullie toute druk om chose. niks. In alles. Merci. Faites vos prières à Dieu. Doe jullie gebeden aan de Heer. Oh, j'ai compris. Ik heb begrepen. Alors que si je prie, Dat wanneer ik bid, je n'ai pas droit à s'inquiéter. ik hoef me niet meer druk te maken. Et si je m'inquiète, Maar wanneer ik me druk il ne faut maak, pas que je prie. dan moet ik niet bidden. Car la prière accompagnée des inquiétudes, Wanneer het gebeden Nee, reste staat pas. met zorgen, dan slaag ik niet. Dan si slaag ik j'ai niet. déjà prié, Wanneer ik al heb je gebeden, dois être sûr et certain que le Seigneur zeker en verzekerd zijn dat de est avec Heer moi. met mij is. Alléluia. Amen. Mais qu'est-ce qui va arriver? Maar wat zal er gebeuren? Dans le secousse, Wanneer de storm kwam, baye kunakacha bwaki. de discipels Bazo in de ganga. boot, zij begonnen te schreeuwen. Bamona mutibuka sa lokola bien aimé le roi fantôme. Zij zagen iets net als een schim, als een fantoom. Babi oyo azaka fantôme. Ze zijn Souvent degene lorsque wat we zien dat moet bespook zijn. nous sommes dans un vent Soms wanneer wij in een wind zijn, ou nous sommes dans une période de vent, of wanneer wij in een periode zijn van wind, souvent nous oublions même le Seigneur. dan vergeten wij soms zelfs de Heer. On ne voit plus, on ne le reconnaît plus. We herkennen hem niet meer, we zien hem niet. Parce que nous avons les décès de notre chantier. Omdat wij de gedachten hebben van iets Parce anders. qu'en réalité, Want in de realiteit, tu ne peux pas croire que quelqu'un qui a Dieu, je kan niet geloven dat iemand die God on heeft, a dit non. dat ze nee tegen hem Quelqu'un qui a Dieu, zeggen. Iemand die God mais heeft, le mariage n'arrive maar pas. het huwelijk het komt Quelqu'un niet. qui a Dieu, Iemand die God heeft, mais il est malade. maar hij is ziek. Au milieu de la mer, Te midden van de là où tu oever, ne peux pas prendre le secours toi-même, daar waar je de redding zelf niet meer kan vinden, c'est là où les problèmes arrivent. het is daar waar de problemen komen. Heer, heeft u mij geroepen tot deze werk? Heeft u mij dit huwelijk gegeven zodat ze mij kunnen uitlachen? C'est là où les paroles viennent. Het is daar waar die woorden uitgesproken worden. Mais la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, comme le Seigneur omdat de Heer, lui-même qui avait dit, hij traverse. zelf heeft gezegd, steek over. Alors, bah, t'es beau signe. Hij heeft niet gezegd, jullie zullen zinken. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui arrive là où Is er iemand daar waar ik komt waar ik wil komen? Le voie de Dieu, De weg van de Heer, ce sont les chantiers. het zijn gevoelens. Mais nous devons savoir, Maar wij moeten est-ce que weten, sommes-nous dans les chantiers de Dieu zijn ou wij nous sommes op de dans nos weg van de propres chemins? Heer of op onze eigen weg? Les grands problèmes, Het grote nous probleem, prions, wij bidden, nous gênons, wij vasten, nous donnons la dîme, wij geven les onze offrandes. dienst, wij geven Mais onze le offers. problème, Maar het probleem, nous sommes les maîtres de nos propres vies. wij zijn de meesters van onze eigen levens. Dieu est vivant. God, hij leeft. Dieu n'est pas loin. Hij is niet ver. Dieu est esprit. Hij is geest. Il écoute la prière. En hij hoort naar de gebeden. Mais le problème, c'est quoi? Maar wat is het grote probleem? Dieu attend bien-aimé notre bien-aimé obéissance Hij wacht op onze gehoorzaamheid. pour qu'il réalise des grandes choses. Zodat hij grote dingen kan realiseren. Selon la pensée de Dieu, Volgens de gedachten van God. il n'a pas créé que l'homme pêche. Hij heeft niet ervoor voorzien dat de mens Lorsqu'il a zondigt. créé Caïn, Toen hij Kaïn had il n'a gemaakt, pas voulu que Caïn soit le premier meurtrier du monde. had hij niet gewild dat hij de eerste moordenaar zal zijn van de wereld. Mais Caïn Maar Kaïn, a eu la jalousie. was jaloers. Il a voulu tuer son frère. En hij wilde zijn broer doden. Mais Dieu, comme il aime, Maar God, omdat hij Comme liefde il voor nous ons aime. is, omdat hij van ons Maman houdt. Michel dit encore à Caïn. Hij zei tegen Au Kaïn, moins, petit, les sous, mais elle est pas. kijk, de zonde die slaat op jouw deur. J'ai Weiger het. compris que Motonio a la capacité de devenir le sauveur. Daar heb ik begrepen dat iedereen de mogelijkheid heeft om de zonde te overzien.
Mais Caïn refusa. Maar Cain, hij weigerde. Hij hoorde niet. Parce que Dieu, lorsqu'il a créé Caïn, Want God, toen hij Cain had c'était pas que geschapen, Caïn devienne le meurtrier. het was niet Quand dat vous dites Cain que een tout a été déjà moordenaar was. planifié, non, Dieu Het n'a pas was niet planifié le mal. geplanificeerd. God had de slechtigheid niet gepland. Parce que si c'était dans le plan de Dieu, Want als het in het plan van God was, comment Dieu doit interdire Caïn de péché? want hoe had God dan, wilde God dan voorzien dat Cain ging zondigen? God heeft niet het huwelijk gegeven zoals jullie schrijven. Het is niet in de plan van God. Zelfs God zegt dat niemand schrijft waar je het samengebracht. Hoe kan je dan zeggen dat God het heeft voorzien? C'est les fantômes. Het is een spook, Mais c'est le Seigneur. maar het was de Heer. Lorsque nous avons que la peur dans nos cœurs Wanneer wij enkel angst kennen in onze ou dans harten nos vies, of in onze on levens, ne va pas reconnaître le Seigneur. zullen wij de Heer niet Même herkennen. quand le Seigneur viendra pour ton Zelfs secours. wanneer de Heer komt voor jouw redding. Mais tu le considérais toujours. Tu vas Maar le je ziet considérer hem comme un telkens fantôme. als een spook. Le Seigneur a dit De Heer heeft gezegd que la paix soit avec vous. dat er rust met jullie zal zijn. Pourquoi vous êtes des hommes de paix de foi? Waarom zijn jullie mannen van kleine C'est geloof? moi qui est le créateur Het du is monde. ik die de creator ben van de wereld. Il a arrêté. Hij heeft gestopt. Mbonge. De winden, de stormen. Il dit, mais qui est cet homme? Ze zeiden, wie is deze man? Même Mbonge est créé. Zelfs de stormen gehoorzamen hem. Bien-aimé, ton problème à toi. Jouw problemen. Si Dieu t'avait dit, Als de Heer tegen jou heeft gezegd, va, ga, ne crains pas. vrees niet. Quelle que soit la situation Maakt niet uit de qui situatie t'arrivera. die jou zou Je overkomen. sais. De Heer weet. Vous savez, la politique, Weet jullie dat in de c'est politiek, pas mon lot. het is niet, Mais il y a des fois, on s'intéresse un peu. soms, het is niet iets van Parce mij, maar qu'on soms dit en français, interesseren wij ons si daarin. tu ne t'intéresses pas de la politique de ton pays, mais la politique s'intéressera de toi. Want ze zeggen wel, als jij je niet interesseert in de politiek wat Quand er vous gebeurt, regardez dan zal de cet homme politiek qu'on a zich condamné interesseren pendant over jou. 20 ans, condamné à mort, il a fait 20 ans dans la prison. Deze man, hij was veroordeeld tot 20 jaar in de gevangenis. 20 ans. 20 jaar. Les jugements étaient déjà bien aimés, classés. De rechtspraak was er al geweest. 20 ans, 20 jaar. un général. Een generaal. Mais après 20 ans, Maar na 20 jaar vient notre président. kwam onze president Il va penser à lui. en hij bedacht aan Je ne hem. sais pas par quel miracle, Ik weet niet met welke il wonder. va le libérer. En hij zette hem Par une vrij. grâce présidentielle. Door een J'ai genade dit die une werd grâce gegeven. Een présidentielle. presidentiële genade. Dont le président ne donne pas les noms. Want in de president zegt Il hij signe que mais les noms qui sont là, hij ce sont les gens qui sont dans ce bureau. bureau-là. Het zijn de mensen Ce die sont eux qui mettent les noms. Het is zij die Suivez-moi très bien ce que je veux dire là. Mais le nom de cet homme va se retrouver dans la liste. Maar deze man, zijn naam, hij kwam op de lijst te staan. Il sort, il est libéré. Hij werd vrijgezet. Quand il est libéré, Toen hij vrij was, il y a des autres qui peuvent murmurer, dire que non, il est le tueur, pourquoi vous l'avez sommigen libéré? die gingen klagen, die zeiden van hij is een moordenaar, waarom Mais hebben qui we peut hem contester à vrijgezet? Dieu? Maar wie kan in tegenspraak Si komen Dieu met veut God? libérer son Als peuple, God wil vrijzetten zijn volk, qui peut contester à lui? wie kan daar tegenin staan? Après, une année après, Na een jaar, l'homme redevient encore général. die man, hij Il werd devient weer encore generaal, hij werd weer de chef. Les desseins de la vie, En de dingen van dans het le leven, parcours, dans le chemin de notre de vie, wegen van onze leven, il y en a des choses que Dieu peut faire. er zijn dingen die God kan doen. Là où les gens t'ont dit que toi c'est fini. Daar waar mensen hadden gezegd dat het klaar was voor Ah, tu jou. m'as pas compris. Amen. Les décrets ont été déjà signés. Het was al gesigneerd, het was al klaar. Mais les gens déjà ont vu. De mensen hadden al gezien. Mais j'ai aimé quelque chose. Maar ik hou van iets. La femme de cet homme, De vrouw van deze man, c'est une prédicatrice de la parole de Dieu. zij is een prediker van het woord. Dans sa bouche, In haar mond elle prononçait toujours sprak zij enkel que la uit justice de Dieu se fasse. dat de rechtvaardigheid van de Heer gedaan zou La worden. prière ne trompe jamais. Het gebed dat faalt nooit. On peut voir que c'est comme un fruit We d'hasard. kunnen zien dat het iets is wat zo Les hasards n'existent pas devant de Dieu. zomaar dat bestaat niet bij Mais God. la Bible dit, Maar de Bijbel die ceux zegt, qui craignent Dieu, degenen die vrezen voor God, l'Éternel leur montre les chemins, car les chemins sont bien tracés. hun wegen zijn goed Je comprends que comme nous sommes dans le Seigneur, Begrijp dat wanneer wij zijn in de Heer, Dieu trace déjà nos vies. dat God onze wegen al Si uitzet. la grâce présidentielle Als de presidentiële pouvait genade sauver une personne qui était condamnée à mort, iemand kan redden, à combien plus forte la mort de Jésus-Christ sur la croix. C'est pour cela que je suis venu dire à quelqu'un, Daarom moet Jezus zeggen tegen quel iemand, que soit le problème que tu peux avoir, welke problemen jij kan mais si hebben. tu es dans le chemin de Als Dieu, je bent op de weg van quel de que Heer, soit ce que tu rencontres, maakt niet uit wat je zou même overkomen. si on revient à Mélanie, même si on revient à Robalate, mais Ngolu Yatata, les gens la capacité, il y a qu'on va la monter en honte, mais comme ce
Oh, je croyais que je parlais aux gens. Je croyais qu'il y a une personne qui pouvait recevoir cela. Parce que le problème, c'est quoi? C'est de se retrouver dans les chemins de Dieu. Zeg nogmaals de wegen van de Heer. Wie kan die kennen? Waarom ben ik geboren uit deze familie? Toen Hagar aan het vluchten was. Toen Hagar zei dat het Ismaël. Omdat het een kind was die zo gezocht werd. Luister. Het was niet in de wil van de Heer. Maar wanneer de Heer het toestaat, hij weet hoe hij zal beschermen. Daarom moeten wij houden van God. En vragen om de wil van de Vader. Het grote probleem. Wij komen naar de kerk. Maar je wilt niet gericht worden. Tu ne veux pas être guidé. Je wilt niet geleid worden. La Bible dit, de Bijbel zegt, l'Éternel, de Heere, est le bon berger. Hij is de goede herder. Il me conduit. Hij leidt mij. Qui te conduit? Wie leidt jou? David dit, David zegt, il me conduit dans le vert partir. Hij leidt mij op de groene wegen. In de groene weiden. Dieu a une provision. Dus God heeft een provisie. Pour tout et chacun. Een voorziening voor ieder van ons. À toute personne qui l'appelle le bon berger. En ieder die hem noemt de goede herder. Dieu. God. A une provision. Hij heeft een voorziening. C'est que Dieu n'était pas créé une femme. Dus God heeft jou niet gecreëerd een vrouw. Que tu n'aies pas un mari. Zodat je geen man zou krijgen. Dieu ne peut pas donner le sein à une femme. God kan niet borsten geven aan een vrouw. Pour l'esthétique, non. Zo gewoon voor het uiterlijk. Dieu l'a fait pour que les enfants allaitent. God heeft dat gemaakt zodat de kinderen ooit daaruit zullen drinken. Tu dois allaiter les enfants. Je moet kinderen voeden. Dieu t'a créé un homme. God heeft jou een man gemaakt. Voilà, c'est pour ça que Dieu se fâche lorsqu'un homme se crée comme il devient une femme. Daarom wordt God boos wanneer een man zich creëert als een vrouw. Hij Hij die jou gecreëerd heeft, hij weet waarom hij jou zo gemaakt heeft. Alléluia. Amen. Personne Niemand ne peut mettre le point dans ta vie. Kan een punt zetten in jouw leven. Maintenant, ceux qui ont condamné cet homme-là. Degene die de man had beoordeeld. Ze konden ineens niet meer slapen. Dus daarom lag het leven van een ander niet uit. Zet ook geen punt aan het einde van iemands leven. Zelfs wanneer jij een punt zet. Weet één ding. Elke zin eindigt met een punt. Wanneer ze willen beginnen met een nieuwe zin, begint het met een hoofdletter. Het begint niet met de kleine letter, het begint altijd met de grote letter. Dus toen ze hem hadden gevangen en hem vrij hadden gezet, konden ze hem niet zomaar vrijzetten. Hij werd weer geen taal. Dus jij iets slechts hebt gedaan. Je begint al te trillen. Al is er een kleine oefening. Jij denkt dat het voor jou zijn gekomen. Daarom wil ik het zeggen. Hetgene wat de Heer zal voor mij laten trillen. Hetgene wat de Heer zal voor jou je croyais que si il y a quelqu'un qui sait la révélation. Il y a mon ami qui est dit Kanzamba banama minene. Babouaka yo. Mettez ma soeur banana yo. Il y a banana mukie mukie. Abani na mounou ne prend qu'il m'en doit et bakenza mais vous avez ma gamboa. C'est là où les gens disent ça c'est pas un homme, c'est la main de. La vie na yo. La soeur na maman l'après-midi elle là. Zambo asala dikamwa na mai. Asala le bébé dikamwa. Il dit que celui qui tourne ses regards vers lui ne sera jamais couronné de honte. Mais balobi que le mine kongenga. Prêt à koseka. Si quelque chose a pembe bimayo pour la koseka. Na lobi na tokwa le lo. Petit lobi tika te jama visiter yo. Est-ce que la soeur la moto pourquoi? C'est eux ça la faune te agate. Alléluia. Banzele ensemble. Je kan vandaag zien. Vandaag.
Ça va changer finalement. De Heer wil jouw leven veranderen. Namoni ne kwaso te avec ça à cause de maman kwaso te kana ndunda na yo. Alobina ye mama olingina sandolo kusenga nzambe nini. Wat vraag jij aan de Oh Heer? papa na soko loba. Hij zegt, oh, ik kan niet spreken. Abi osala posa combien? Hij zegt, wat heb je nodig? $200 passé ku tabeti abi yo. Hij zegt $200. De paas sloeg haar zelf. Mais na kati église na pena batu bakina besoin de $100. Maar er waren mensen in de kerk die zelfs $100 Mais pour la nodig nika hadden. ba maman na ndunda. Maar waarom nam hij alleen die lichte vrouw? Pour l'insa ma permettre que les kaka na balabala église. Waarom heeft de Heer voorzien dat hij langs die kerk kwam? Batu ne fono comme vous à 20 000 francs. Maar hoeveel Vous heb aurez je nodig? bénéfice à combien 10 000 francs. Hoeveel krijg je als je verkoopt? Si un homme Als een man pouvait changer kan la veranderen situation d'une personne de situatie van een persoon dans une seconde, in 1 seconde. et c'est Dieu là qui est venu chercher ça. Het is de God die je bent komen zoeken. Il dit, si je vous ai donné mon fils Hij zegt, als ik jullie mijn zoon heb gegeven. unique, Hij zegt, mijn enige zoon. qu'est-ce que je vous refuserai? Wat zal ik jullie dan weigeren? Autant la passage là. Lezen jullie die vers. Abisso na peso liba. Hij zegt, als ik jullie het huwelijk Pourquoi geef, na peso bana? waarom zal ik je dan geen kinderen geven? Abin de kasala kate. Hij zegt, iemand die niet werkt, hij zaait niet. Mais aller à Nicolonios. Maar hij eet elke dag. Begrijp me? Au gère l'église. Je komt naar de kerk. Et l'on y bika qui En nzamba het ko enige wat je kanda. bent is dat God is iemand van woede. Tika ko envier bato. Dus hou op met de ijdel te hebben naar andere mensen. Selon Psaume chapitre 73, je me trompe. Psalm. Psaume. Ik weet niet in mijn leven. Als ik me nogmaals ooit druk ga maken over Heer, waarom heeft u dit toegestaan? Ik weet dat de Heer goed is. En ik weet dat hij goede dingen heeft voorbereid voor mij. Je crois bien que je me trompe pas. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont les cœurs purs. Allons-y. Psalm Une fois 73. mon pied allait fléchir la vie, le colonangai et n'ingaki koya. Bijna had ik het rechte pad verlaten. Mais pas été sur le point de glisser. Bijna was ik uitgegleden. Azaf Mutaloba. Azak Mouyembi Moune. Het is Asaf die dit zegt. Adorateur Moune. Hij was een grote aanbidder. Mais Makambo je vous servir pour l'instruction. Maar alles dat wat hij Ah, meemaakt is répétez ça pour Rabanzele en Zambie. zeg nogmaals de wegen van de Heer. Ok. We gaan verder. Car j'ai porté envie aux insensés. Kom, La omdat banane ik ko sepela jaloers batu was na op kanda trotse batu ateka mensen. ba drogue. La banane ko sepela na basi andumba na mlo sepela na bato bien aimé. Ba futo nga bandaku. Mais aye pas quitter bojuna bango mais ba bingi ba wana ni bazamba ba insensé. Ze zijn trotse mensen. Ze kennen ongelovige mensen. Ze kennen God niet. En voyant le bonheur de méchants, nabi nga na zo banga nzambe. Ik ben godvrezend. Natiki basi. Ik heb die vrouw Natiki ekobo. verlaten. Ik heb een overstap Mais nzambe nini na ozwate. Maar de Heer, hoezo? Mais tala batu na papakano. Kijk al die ongelovige mensen. Ba utaki lobi na disco. Ze waren gisteren nog in een disco. Mais bengi nga ba pese ba futie belasting. Belde mij. Po ni ne koyela ngate. Kan het mij niet? Ya wako sambela ngo ndenge nini. Deze gebeden, wat voor gebeden zijn dat? Rien ne les tourmente jusqu'à l'air moabi. Même si on kufa tie lo ko zo tourmenter la te. Mais pour le ningayo na zo banga yo. Ik die God Na niet. otosa yo. Ik die u Ni na ngona vina ngako. Ya ngo ba lokanga te. Hebben ze mij vervloekt? O ezaka batata na biso. Dit kan alleen maar mijn voorouders. Et leur corps chargé d'un bon point. Ok. Pas la bonne santé. Ils n'ont aucune part aux souffrances Ze humaines. weten niet wat zorgen zijn. Basaka la bango lo côté. Zij ontbreken niks. Mituka ezali. Ze hebben een auto. Ngana sambela ba tu la matana la Bible yo tala. En ik. Ils ne sont point frappés comme les restes des hommes. Basaka ba problème était. Ik weet niet wat zorgen zijn. Aussi l'orgueil leur sert de collier. Zijn ze ook zo trots? Batika na betiketa bilamba. Ze laten zelfs zo'n Mais kleding. ngana on respecte ça. Maar ik Batika après toi la bango na libanda. Mais ngana on la tabashipa milainza. Ik draag lange rokken. Mais wapi yo? Maar waar bent u dan? La violence est le vêtement qui les enveloppe. Violence par la bango yo nyamala yo pauvre. Ze pronken met geweld. Eza bangwana. L'iniquité sort de leurs entrailles.
Les pensées de leur cœur se font jour. Als je naar hun harten luistert, hoor je echt een slechte hart. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours honteux. En spreken kwaad. 9. Ils élèvent leur bouche jusqu'au ciel. Een grote mond op tegen God. Et leur langue se promène sur la terre. En verachten de mens. Voilà pourquoi son peuple se détourne de leur côté. Het volk houdt rekening met hen. Il avale l'eau abondamment. Il dit, comment Dieu saurait-il? Comment les Très-Hauts connaîtraient-ils? God kan niet alles weten. Fais vite. Ainsi sont les méchants toujours errés. Et ils croisent leurs richesses. Zo leven de ongelovigen. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur. Voor niks heb ik de zuiver geleefd. Asaph dit, est-ce que c'est en vain? Hij zegt, is het voor niks? Et moi, je crains Dieu. Heb ik zoveel gevreesd? Heb ik God gevreesd? Hij zegt, God, ik ben Godvrezend. Ik kan ook gewoon een schatje ernaast doen. Maar ik doe het niet. Maar waarom lijd ik dan zoveel? Hij zei, waarom maak ik mijn hart zuiver? Zelfs een ongelovige. C'est pour ça que je vous dis, si c'était que pour la richesse. Dus als ik daarom zeg ik tegen jullie, als het enkel was voor de rijkdom, konden wij bidden tot de Heer. Si c'était que pour la délivrance que vous Als het cherchez. niet enkel was voor de bevrijding die jullie zoeken. Ik weet niet welke bevrijding. De heidenen, zij zijn beter dan ons. Ze hebben het toch beter dan ons. Si c'était que pour le plaisir du monde. Als het enkel was voor de plezieren van de wereld. Mais nous ne venons pas à l'église pour chercher. Maar wij komen niet naar de kerk om de rijkdom te zoeken. Parce que nous sommes ses créatures. Want wij zijn zijn creaties. Nous devons qu'il venir. Wij willen voilà la raison première que bien aimés nous sommes des vrais adorateurs. Dus daarom zijn wij ware aanbidders. Et que j'ai lavé mes mains dans l'union. Ça veut dire, na sokola maboko na lingi tumbindo. Ik heb mijn handen schoongewassen. Chaque jour je suis frappé. Elke dag word ik gekweld. Amtekobo, fiona mwasinae. Chaque jour, elke dag word ik gekweld. Tous les matins, mon chantement est là. Elke dag, morgen voel ik mijn staf. Les choses que j'ai pas fait, mais pourquoi les gens me critiquent? Heer, de dingen die ik zelf niet heb gedaan, waarom je vais parler comme eux. Als ik zeg, laat mij spreken zoals je trahirai la race de tes enfants. Als ik zeg, ik ben ook iemand hoor. Wanneer ik vecht ik met stenen. Maar ze zullen zeggen ook, jij pastor. Het hart is vol met woede. Je hebt ook een mond, ook zoals zij. Maar je wilt het niet gebruiken. Die mensen van de wereld zeggen, hij is een suffeling. Dat is wat er gebeurt in onze gemeente. Ik kan hem ook laten zien wie ik ben. Omdat hij mij uitschold, ik ben Simon, laat me met haar man gaan. Maar de Heer, ik zal bedriegen. Est-ce que ça n'a pas notre Père Bazar? Notre Père Bazar, Alléluia! Quand je réfléchis là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux. Als ik aan zulke dingen denk, dan wordt de pijn nog groter. Dus daarom wees niet verbaasd. Iemand die al een dienaar was. En je ziet ineens, hij valt. Jusqu'à ce que j'aille pénétrer dans les sanctuaires de Dieu. Alléluia. Amen. Asaph a compris que jusqu'à ce que je suis entré dans le sanctuaire de Dieu, tel que c'est le jour d'aujourd'hui, ce sont les pensées que tu réfléchissais dans ta tête. Mais le jour qu'il a entré dans le sanctuaire de Dieu, que j'ai pris garde au sort final de méchants. C'est pour ça que j'aime la Bible, il dit mieux vaut la fin des choses que son commencement. Aujourd'hui, tu es en train d'envier ces gens-là. Mais le problème, ce n'est pas le commencement. Le problème, c'est la fin. Il dit, quand on m'a montré le sort final de ces païens. Il dit quoi? Alléluia. Dans la talikaka. Naar het einde. C'est par là où je comprends. Het is daar waar ik heb begrepen. Laat me gewoon op de weg van de Heer bewandelen. Les vallées de Baka, c'est combien? Ils sont 82?
Ik wilde iets anders aan jullie preken, maar de Heer heeft me een andere weg laten zien. Vous savez, je sais pas, attends, on m'a gêné, fais ça, cherche ça vite, on va passer. Parce que j'ai quelque chose à dire à quelqu'un ici, tu ne sortiras pas de cet endroit comme ça. Je zal niet wegtreden uit deze plek op dezelfde manier. Non, c'est pas ça, attends. Alléluia. Amen. Que chacun de nous, ieder van ons, il doit comprendre dans sa vie hij moet begrijpen in zijn que leven sa vie ne lui appartient pas. dat zijn leven hem niet toebehoort. Sa vie appartient à Dieu. Zijn leven behoort toe aan Et God. c'est Dieu En het is God qui est le maître de sa vie. die de meester is van zijn leven. Alléluia. Amen. C'est pour cela, bien-aimé, Daarom ne geliefd, sois pas triste wees niet triest par rapport à tout ce que tu es en train de passer. over alles wat jij bent aan het doormaken. Mais j'ai... Ouais, mais... Alléluia. Amen. C'est pour cela, bien-aimé, je suis en train de dire à quelqu'un Daarom zeg ik tegen iemand que Dieu te connaît. dat God jou kent. 84. RSC qui place en toi. Okay. Allons-y. Au chef des chants, non, mets le verset de directeur. Verset 2. Psalm Que 84. tes demeures soient aimables, éternel des armées. Alléluia. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. Les passereaux même trouvent une maison et l'hirondelle un nid où elle dépose des petits. Tes hôtels éternels des armées, mon roi et mon Dieu. Errez ceux qui habitent dans ta maison. Ça veut dire que Asaph, s'il n'habitait pas la maison de Dieu, Hij was zeker dat als hij niet woonde in de huis il van de n'allait pas Heer, comprendre ces choses. dat hij deze dingen niet zou C'est pour ça que begrijpen. quand les gens disent que je suis à la maison, Dus j'ai wanneer de pris. Heer zegt ik ben thuis en ik bid thuis, Mais quand il était entré dans le maar sanctuaire, wanneer hij binnentreedt in de c'est là où tempel, Asaph a compris. het is daar waar Asaf had begrepen. Il dit, errez ceux qui habitent dans ta Hij maison. zei, verblijd degenen die Ils zijn in peuvent de te tempel. célébrer encore. Zij kunnen u nogmaals Je vieren. suis venu dire à quelqu'un, Ik ben komen zeggen tegen aussi iemand, longtemps que tu es dans la présence de Dieu, wanneer je in de aanwezigheid bent van de Heer, tu peux célébrer encore. dan kan je nogmaals de Heer vieren. Deze kant, C'est-à-dire deze kant. qu'ils sont errés, Ze zijn verblijd. ceux qui demeurent dans la maison de Dieu. Degenen die verblijven in de Heer, in de Même tempel van de aujourd'hui, je ne te Heer. célèbre pas. Zelfs vandaag als ik u niet Mais il y vier, a un encore. maar er Tu is peux encore nogmaals. célébrer l'éternel. Je kan nogmaals de Heer vieren. Allons-y. Errez ceux qui placent en toi leur appui. C'est-à-dire que quand tu sais que tu es de Dieu, Steun leggen op de Heer. l'éternel doit être votre appui. De Heer moet jullie steunen. Ne t'appuyez pas sur ta propre sagesse, Wees niet ni gesteund op sur je ta eigen propre kennis, voix. op je eigen stem. Appuie-toi à Dieu Maar ik zet je qui steun t'a appelé. die jou La geroepen. Bible dit qu'ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. C'est-à-dire que ces gens-là, Deze mensen, Dieu met déjà les chemins bien de tracés. Heer zet al een weg goed Au moins, uitgestippeld. après que t'es non, Je ça, zult c'est zien, là, nee, dit ga ik niet doen, laat me dit andere doen. Hij zei, oh, als ik dat had gedaan. Het is net als een situatie. Hoe het heeft lang geduurd. Maar misschien als ik op een andere kant was, dan zou je het misschien nog steeds niet hebben ontvangen. En je vraagt jezelf af. Mais Dieu n'a pas permis cela. Maar de Heer heeft het niet toegestaan. Combien? Het is enkel God. Hij weet hoe hij zijn kinderen van het gevaar afhoudt. Je helpt even, maar de Heer houdt je nog steeds daarvan af. Maar sommige mensen die gaan door dezelfde weg en zij sterven. En zij kunnen niet meer spreken over hun verhaal. Parce que Dieu a mis déjà des chemins bien tracés. Want de Heer heeft er nog een weg goed uitgestippeld. Lorsqu'il traverse ces gens-là. Alléluia. Wanneer ze door een donkere dal gaan. Quand ces gens-là traversent. Wanneer deze mensen door een donkere dal gaan. J'aime les mots de la Bible. Ik hou van de woorden in de Bijbel. Comme j'ai toujours dit. Zoals ik altijd zeg. Clémentine, que les mots de la Bible ne sont pas cosmétiques. De woorden van de Bijbel zijn niet cosmetisch. Les mots de la Bible n'est pas pour embellir les phrases. Het is niet om woorden mooi te Chaque maken dan mot het a des zijn. significations, maman. Elke woord heeft een betekenis. De Bijbel zegt. Lorsqu'il traverse. Wanneer zij oversteken.
Deze situatie waar je doorheen gaat is enkel een oversteek. Bouw geen huis op deze situatie. Daarom ben ik verbaasd met wat mensen zeggen. Ik kom niet naar de kerk heel lang, want deze ziekte. Oh, die ziekte die ik altijd had, die is weer terug. Ik heb geen ziekte. Laten jullie lachen. Wanneer ik ziek ben, zegt jij kan niet ziek worden. Dan zeg je tegen mij, jij kan niet ziek worden. Moet ik dan in discussiëren gaan? Nee, ik weet niet hoe het is om ziek te zijn. Want ik hou er niet van om ziek te zijn. Dus jij zegt tegen mij, jij weet niet hoe het is om ziek te zijn. Ziek zijn, heel het huis is ongemakkelijk. Ja, ik hou er niet van om ziek te zijn. Lorsque tu traverses la vallée de Baca, wanneer je doorgaat door de donkere dal, vallée de problèmes, de dal van problemen. J'aime Marie Missam qui a chanté. Ik hou van Marie Missam die dit zong. souka. Ja, hart is op het eind. La critique est pâle. Kritiek overal. Uitgescholden. Daarom zeg ik tegen een broeder die zich bevindt in de dal van het leven. Het is enkel een oversteek. Mijn leven zal niet zo eindigen. Ik ben aan het oversteken. Deze dal van singles. Deze dal van ik zal hier eindigen. Ik zal oversteken. Oh, hij heeft geen auto. Het is enkel een dal. Et comment on attend moment de traverser par rapport? Est-ce que ça n'a pas la moto mon corps? Est-ce que votre moi je comprends là? Le monde a traversé. Oh. Yo zo to mandaku. Oh, zani mobali. Oh, na ko tika bato. Ngana utika bato te ya. Nga. Ik ben echt de auteur. Ik ben echt een film komen maken hier op deze wereld. Als ze zeggen van, oh, zijn er klappen mannen, dan zeg ik. Ze zeggen van een rijke man, dan zeg ik ik. Die kind vroeg me geld, hij zegt, ik zeg toch altijd dat je rijk bent. Dan zeg ik, ja, datgene wat ik heb, ik doe daar andere dingen mee. Jasper die zegt, ja, maar je zegt toch altijd dat je bent rijk. Koop voor mij dan een PlayStation. Ik zeg, ik heb nu geen geld. Hij zegt, je zegt toch altijd dat je bent rijk. Hij zegt, ja, geld dat ik heb, dat doe ik nu even andere dingen mee. Je gaat niet bij je krijgen dat ik ga zeggen, ik zal niet weigeren. Ik zal niet krijgen. Ik heb geld, ik heb geld. Parce que on a un monde déjà la plan c'est là que on a aussi ça m'a mona otala. Alléluia. Il dit ceci. Ce que j'aime de Dieu, même quand il traverse des situations difficiles, les dieux que nous prions, c'est les dieux de transformation. Alléluia. Est-ce que la zone va la monter pourquoi? C'est Dieu qui transforme la situation. Il la transforme en un lieu plein de sources. Bisika kakolela. Bisika kakobachola yo. Bisika wana soko misali ziba. Liziba koseka. Liziba aïe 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 aïe. Le Dieu que nous prions, c'est le Dieu qui change Baka à la source. Amen. Droogte naar een bron. Liziba. De bron. Il dit, et la pluie couvre sur les bénédictions. Zijn problemen veranderen in zegen. Dus je gaat zitten, je ziet zo, je kijkt om je heen. En je ziet hier ineens, daar is en je vraagt je af wie moet ik kiezen. Hij zegt, ik moet Pasteur Deo zoeken. In de kerk die zei, welke man moet ik dan kiezen? Hij zegt, zo'n groot verantwoordelijkheid krijg je mij, bid tot God. Want er zijn zoveel gekomen, zoveel gekomen. En ze komt bij Paas te vragen. Want morgen, wanneer het lukt, zul je zeggen, Paas, God zegen. Wanneer jij een goede man hebt, wanneer je een man vindt en
En hij slaat jou. En dan zul je zeggen weer van, jij bent een probleem voor mij. Maar ik zal jou in Alléluia. Wanneer je door de dal gaat van het probleem, wanneer je door moeilijkheden gaat, moet je vertrouwen hebben op de Heer. Want Hij heeft de capaciteit, hè, om jouw situatie te veranderen van huilen. En je ziet ineens dat je iemand bent geworden van lachen. Je weet dezelfde schaamte die Mozes heeft laten huilen toen hij uit het water werd gehaald. Het is hetzelfde water. Toen Mozes groot is, il a rencontré les scènes. is het niemand die de Heer heeft ontmoet. Als je de Heer hebt ontmoet, zul je zijn dat het Mozes is. Degene wat jou liet huilen, degene is ook wat jij zal laten scheiden. Het is nog niet klaar. Je volgde een man. Weiger je me echt. Maar de Heer zal jou een man geven. Hij zal zeggen, deze liefheid ook zo genoeg. Jouw liefheid, waar ben je? Dat het jou jusqu'à ce gros temps de l'ensemble. Alléluia. Même si je traverse la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Et ça qu'elle la traverse. Quand on m'a goûté, la vallée de l'ombre de la mort, et ça couvre les lignes à Koufa. Oh, ici que les lignes est sali, c'est que les lignes est sali. Oh, les lignes est encore yes. Attends, elles ont traversé la vallée à Koufa et les lignes est sali. Ça veut dire que ça va aussi qu'à la gâte. Et les lignes du magasin sa lumière. Après elles ont traversé la vallée de l'ombre de la mort. Le roi de la lumière, ça c'est que la lumière est quelque part. La femme sa motomoko. La camoufle ont traversé la vie d'ailleurs. Le roi de la lumière est sali. C'est que ça va ça. Aïe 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 aïe. Zambaza, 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 Zambaza. De Heer is er. Hij zal jou niet laten. Dieu ne te laissera pas, ma De Heer soeur. zal jou niet laten. Il est là. Hij is daar. Il voit. Hij ziet. Il t'amènera dans le vert Hij zal pâturage je meenemen et dans les jours paisibles. en naar de Alors, personne groene. n'a vu l'autre côté. Dans mon lieu, quand même, pour la liste, il va prendre la Maar jij paix. bent ook aan de Halleluja. grond om te drinken. Ensemble, nayo. Hij is jouw God. Yusu kansane. Wat denk jij? Qu'il va te laisser? Hij Non. jou zal laten. Il te laissera pas. Hij zal jou niet laten. Le Dieu qui t'a appelé, De God die jou geroepen heeft. il est fidèle. Hij is trouw. Il nous a prédestinés. Hij heeft ons al voorbestemd. Il nous a appelés. Hij heeft ons geroepen. Il nous a Hij justifiés. heeft ons rechtvaardigd. Et la Bible dit, il nous glorifiera. Hij zegt en hij zal ons Dans le plan de Dieu qui t'a appelé, avant de Hij t'appeler, heeft geroepen. Voordat hij jou heeft il geroepen, t'avait déjà préparé heeft hij jou al voorbereid. dans le sein de ta mère. De buik van je moeder. David dit, David zegt, tu me connaissais kende mij al. lorsque j'étais dans le lieu secret. Toen ik nog in de verborgenheid zat. Personne ne t'avait encore vu. Niemand had mij nog gezien. Ni ta mère Niet jouw qui moeder. te portait. Die jou droeg. Mais David dit, toi tu me voyais U zag mij al. dans le lieu secret. In het verborgenheid. Il dit, j'étais encore embryon. Hij zegt, ik was nog een embryo. J'étais encore fœtus. Ik was nog een Et embryo. toi tu me vois Maar u zag mij. dans un lieu secret. In een geborgen plek. David ne se limite pas là. En David, hij stopt niet daar. Il ajoute, Hij voegt nogmaals et toe. tous les jours de ma vie En elke dag van mijn leven étaient dans ce livre. was in uw boek geschreven. Il dit, avant que je sorte, Hij zegt, voordat ik uitkom, aucun de ces jours n'existait. er geen enkele dag die bestond. Est-ce que vous comprenez, non? Amen, papa.
Même Psalm 139, 14. C'est-à-dire que David est en train d'expliquer dus David, hij is aan het uitleggen. que sa vie in zijn leven. is een boek. Het is een boek. Jij weet niet dat jouw leven een boek is. Psalm 139. Psalm 139. Il dit, je te loue de ce que je suis une créature. David connaissait bien aimé. David wist. Il savait louer Dieu. Hij kon God aanbidden. Il était une créature si merveilleuse. Dat hij een goede schaapsel. Même si tu n'as pas encore le mariage. Al heb je tu n'as pas encore niet. le voiture. Al heb je de auto nog niet. Dis à Dieu que je suis une créature. Je bent een goede schepsel. Ce n'est pas, ta vie n'est pas définie par rapport à ce que tu as. Jouw leven is niet gedefinieerd op wat jij bent, maar datgene wie jij bent. Il dit, je te loue. Hij zegt, ik zal u prijzen. Tes œuvres sont admirables. Jouw wonderen zijn zo Aujourd'hui le goed. matin, Vandaag in de ochtend. Aujourd'hui beaucoup de gens sont partis. Veel mensen zijn er vandaag. On m'a appris même que la fille qui était au coma là-bas au Mayombe, elle est partie. Zelfs een vrouw die in coma lag, zij is er niet meer. Personne ne pouvait l'amener à Kinshasa pour être au coma. Niemand kon haar meenemen naar Congo of naar Matadi zodat zij gered kon. Mais moi je me suis réveillé. Je me suis lavé moi-même. Ik heb mezelf gewassen. J'ai brossé mes dents Ik moi-même. heb mijn tanden zelf gepoetst. J'ai porté mes habits moi-même. Kleren aangetrokken. J'ai appliqué les de beauté moi-même. Ik heb een body lotion opgezet. Et que je dois dire à Dieu. En wat kan ik dan tegen de Heer Que Dieu ne zeggen? m'aime pas. Dat de Heer niet Parce van que mij je n'ai houdt. pas la Mercedes. Omdat ik geen Mercedes Ou je n'ai rijd. pas bien aimé le BMW. Omdat ik geen BMW rijd. David dit, mon David âme zegt, me reconnaît. Est-ce que tu reconnais le mijn bien? ziel herkent. Est-ce que tu reconnais le bien de Dieu? Herken je de goedigheid van God? Écoute ce que la Bible dit au 15. In 15. Mon corps n'était pas caché devant toi. Dis, mon corps n'était pas encore caché devant toi. Dieu qui t'a créé. De Heer die jou heeft Il geschapen. voyait ton corps même quand cela était Kende jouw adolescent. botten, zelfs toen het in de verborgene Toi, was. tu crois que Dieu t'a créé pour que tu souffres sur la terre? Denk je dat de Heer naar jou geschapen heeft zodat je lijdt op deze aarde? Het zijn wegen waar de Heer ons doorheen laat gaan. Je ziet zelfs dat de schaamte jouw kleeft. En je zoekt iemand om het van jou af te halen. Het is zo gekleefde schaamte. De schaamte heeft jou nog nooit zo gekleed. Jij gaat en mensen die naar je opkijken, die zeggen, Heer, wie kan dit voor mij eindigen? Op een dag belde ik een moeder en ik zei tegen haar, kom naar de kerk. En daarna zei ze tegen een kind, hij met overspel, wat moet ik doen in zijn kerk? Ik zei, Heer, wie gaat deze schaamte van mij afhalen? Degene die dat mij heeft aangekleed, heeft al vergevenis gevraagd. Maar het blijft nog steeds in de gedachten van de mens. Lorsque j'étais fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre, toen ik uit de aarde werd getrokken, avant souffler, il y a voordat de ademhaling kwam, la maison potente in het huis van de pottenbakker kende u me. U zag mij toen ik nog geen vorm had. Ik was nog niks. Uw ogen zagen mij. Je l'ai toujours dit, voir et regarder c'est deux choses différentes. Zien en kijken zijn twee verschillende dingen. Je peux regarder mais sans Ik voir. kan kijken zonder te zien. Mais celui qui voit, Maar degene die ziet, hij kijkt ook. J'ai dit, regardez là-bas. Tu Hij l'as zegt, vu? kijk daar, heb je Non, het je l'ai gezien? pas vu. Nee, ik heb het niet Regarde gezien. celui qui est en couleur Kijk, rouge. degene daar in Et het regardez ne rood. pas voir. Kijken wil niet zeggen dat je iets ziet. David, quand il dit cela, David, wanneer hij dit zegt, il était dans sa famille. hij was in zijn Et familie. retenez ce que je vais vous dire. Onthoud wat ik ga Je le zeggen. répète toujours dans ma Ik vie. herhaal het elke keer in mijn leven. David, Tamazul Mamakambo. David, wanneer hij deze woorden Aki uitsprak, Mwanantsuka. hij was de jongste. Ma papa Naye. Zijn ouders, On ne voyait rien dans la vie de zij David. zagen niks in zijn leven. Il regardait David comme Zij berger. keken naar hem als een herder. Il regardait David comme le Mwanantsuka, mon Ze bien keken aimé. naar David als de jongste. Laissé zoon. abandonné dans la Ze forêt. hadden hem achtergelaten in de Parce bos. qu'il n'avait rien. Want hij had niks. Il n'avait même pas la formation Hij militaire. had zelfs niet de formatie. Quand ses frères sont partis en guerre, Toen zijn broeders gingen naar lui, il de était aux forêts, hij was in het bos. abandonné, bien aimé par lui-même. Achtergelaten. Mais David va dire ceci. Maar David zei het volgende. Toi, tu me vois. U zag mij.
Laisse que l'Éternel te connaisse. Dat de Heer jou kent. Même si tes parents ne te voient pas. Zelfs als jouw ouders jou niet Mais zien. si Dieu te voit, Maar wanneer de Heer jou ziet. il a la capacité de te localiser. Capaciteit om jou te lokaliseren. Là où tu souffres. Daar waar jij Là où lijdt. tu es abandonné. Daar waar je Tu as achtergelaten la bent. capacité de te De Heer heeft localiser. de capaciteit om jou te zien. Écoutez ce qu'il dit. Kijk wat hij Si ton zegt. livre était tout écrit. In uw boek was alles al opgeschreven. David reconnaît David herkende que sa vie dat zijn leven n'était pas entre les mains d'une was personne, niet in de handen van zomaar iemand. ni aux mains des sorciers. Niet in de handen van Mais David reconnaît David que herkende sa vie était entre les mains du dat zijn Seigneur. leven in het handen waren was van de Heer. Il y avait un livre qui était écrit Er was een boek dat was al au sujet de geschreven sa vie. over zijn leven. Quand David parle de livres, Wanneer David spreekt over vous boek, connaissez que les livres, zien jullie dat het boek, pour écrire un livre, ça om prend een du boek temps. te schrijven, het neemt tijd. Ça prend du temps, maman. Het neemt tijd. Mais David dit, Maar David, hij zegt, tout est inscrit. alles staat Ni geschreven. balananga, Mijn huwelijk, balananga, mijn kinderen, bakomona bango, hun namen. ezana book. Het staat al in het boek. Et là, moi, j'en poisse na vie na maison. Hetgene wat ze zo Parce que nous avons geschreven. ça comment on a Want de book. Heer heeft alles al geschreven in het boek. Abi, les jours qui m'étaient destinés, même Nicolo, Dagen die mij zijn voorbestemd. Zelfs de il y en a dagen die moto, deze aarde en a zal pouvoir. doorbrengen. Er is niemand die Il y de a macht prêcher heeft ma journée om là. jouw dagen te stoppen. Ceux qui nous ont pas ça à 100 Als de Heer zegt dat je 100 jaar zal leven, zal je 100 jaar leven. Al Al wil de wereld het of niet, als de Heer zegt 100 jaar, is het 100 jaar. Dus al houden mensen van jou of niet. Zij zijn niet God. Het is in onze levens. Sommige mensen, zij zijn Ruth en sommigen zijn Naomi. Bij Naomi. Zij twee, zij waren met Ruth, met Naomi. Orfa, zij gaf een kus aan Naomi en ze ging terug naar haar eigen huis. Ruth, zij bleef bij Naomi. Sommige mensen zullen met jou meegaan tot waar jij zult gaan. En sommige mensen zullen halverwege stoppen. Dat wil niet zeggen dat zij slecht zijn. Hun weg is gewoon het einde. Hier, jullie zullen hier in de tram samen stappen. Er zijn sommige mensen die zullen uitstappen bij vuurplaat. Dat wil niet zeggen dat zij slecht zijn en dat ze niet met jou zijn. Het is omdat haar huis hier dicht in de buurt is. Moeder Misha, zij moet naar wil niet zeggen dat de moeder Misha niet van jou houdt. Er zijn sommige mensen die zullen eindigen met je weg. Maar sommige mensen, zij zullen echt met je meegaan tot op het einde. Ze moeten met jou meelopen tot jouw huis en ze zullen met jou eten. En zo is haar kind. Maar hij zal ergens anders stoppen. Jij zal je moeder meenemen tot jouw huis. Dat wil niet zeggen dat Enzo slecht is. Maar het is omdat zijn leven is veranderd. Dus dat wil zeggen in onze levens. Als iemand weggaat voor jou, zie je het als iets wat normaal is. Het doet misschien pijn. Hij heeft jou achtergelaten en je helpt met je kinderen. Maar de Heer weet waarom. Avant que Nicolas disait, Abi, nyonso ezek des avant que tu ngai dai bakiti. Alles al uitgestippeld. Yamo Nicolas wana ekoi ko banda te sanke yokota. Dus die dagen konden niet beginnen omdat jou leefde. Dus er is niemand die in jouw plaats. Wat van jou is. Als het huwelijk van jou is. Als de mensen zeggen wat ze willen. Het is alleen als de man zal zeggen het is van jou. Dus daarom vecht niet met bepaalde dingen. Oh, zij zijn getrouwd, ik ben nog niet getrouwd, ik schaam me. Het is geen markt, het is niet net als een markt. Halleluja. Zeg, het is geen markt. Iedereen op zijn eigen manier, op zijn eigen tijd. Ja, ze zeggen, uw boek was goed uitgestippeld. Laten we gaan bidden. Amen. In het boek des levens. En ieder heeft zijn eigen pagina. Hetgene wat mij verbaast. Jij kwam naar Europa. En zij kwam ook op zijn eigen dag naar Europa. Jij wist het niet. En hij wist het ook niet. Maar jullie hadden een afspraak samen. Alleen de Heer die dat wist. In jullie hoofd. De dag dat jullie elkaar ontmoeten. Had iemand een idee dat jullie samen zouden blijven? Maar
Alleen de Heer wist dat. Want de wegen waren al uitgestippeld. Begrijp je dit? In het levensboek. Daarom zul je zien moeder Clémence. In een boek. Je ziet dat er een inhoudsopgave is. In de inhoudsopgave heeft het elke keer een hoofdstuk. En datgene wat mij verblijft. Elke hoofdstuk is niet hetzelfde. Elke hoofdstuk heeft zijn eigen verhaal. David, wanneer hij zegt levensboek, hij weet niet meer dat hij ons meeneemt naar een bepaalde openbaring. Als in jouw eerste hoofdstuk. Jij kwam en jij was alleen. Mensen weten niet. Dat wanneer ze de pagina omslaan, dat ze ook de naam van de tweede zullen zien. En degene wat daarna komt, dat weten zij niet. Dus daarna komt enkel God. Maar omdat de mensen van de wereld een slechte hart hebben, ze zullen eindigen bij de tweede hoofdstuk en ze zullen zeggen, man van, vader van, de tweede. En ze willen niet verder lezen. Maar ik hou van de Heer. Johannes staat te huilen. Hij zegt, wie zal de levensboek openen van mijn leven? Wie zal het openen? Wie is waardig genoeg? Johannes, hij huilt. Hij zegt, niemand is waardig genoeg. En er is een stem die zegt, Johannes huilt niet. Wanneer ze weigeren jou de wegen te openen, ik de Heer. Nako tourne page. Ya passe na yo. Ya serba na yo. Ya malade na yo. Pela peseconde santé. Alléluia. C'est Dieu qui le fait. Het is God die het doet. C'est Dieu qui le fait. Het is God die het doet. Mais pourquoi tu t'inquiètes? Maar waarom maak je je dan druk? Lève-toi là où tu es. Sta op daar waar je bent. Pourquoi tu t'inquiètes? Waarom maak je je druk? Reste dans le chemin de Dieu. Blijf op de weg van de Heer. Reste dans la voie de Dieu. Blijf op de weg van de Si Heer. te dit marche, marche. Als ze zeggen loop, loop. Si te dit traverse, Als ze zeggen traverse. steek over, steek Ne over. t'arrête pas. Maar stop niet. Oh, papa Deo, omoni, Nee, loop. God weet. Wanneer we kijken naar Asaf. Hij bidt. Hij zegt, kent u mij of kent u mij niet? Maak je niet druk. Amen. Ik ben gekomen naar dit land. Ik heb een broeder ontmoet. Hij had een bepaalde ziekte. Alle mensen, zij wisten het niet, enkel ik. Maar deze broeder, sinds dat ik met hem heb ontmoet hier in Europa, elke keer begraven we mensen die goede gezondheid hebben, maar hij sterft niet. Ondanks zijn ziekte. Maar hij is nog steeds in leven. Hij sterft niet. Daarom op de dag zegt Paulus, Heere, hou mij weg deze bult. De Heere zei, Paulus, mijn genade is toch voldoende? Daarom vader, hoe ik hier ben, al heb ik geen 5000 leden nog. Maar de genade van de Heer, dat is voldoende. Amen. Ik zeg dank u wel tegen de Heer. Want je kan in goede gezondheid zijn. Jij bent ziek. Maar jij begraaft mensen die goed zijn. Daarom moet je het elke keer de Heer aanbidden. Want het leven dat jij hebt, heel veel mensen hebben dat niet. Amen, amen, amen. De Heer kijkt niet naar datgene wat wij hadden. Maar de Heer kijkt naar onze harten. Vous savez ça? Cette chanson-là, vous ne pouvez pas chanter ça. Ça c'est lorsque vous ce n'est pas les matériaux qu'on va amener au Seigneur. Het is niet de materiële die wij mee zullen nemen aan de Heer. C'est pour cela quand tu as compris ce message, Dus daarom wanneer je deze boodschap hebt begrepen, tu peux te lever toi et tu dis kun je Alléluia zelf opstaan Seigneur. en zeggen halleluja. Tu dois être content dans ton Je moet cœur blij zijn in jouw hart. que là où je suis en train de Daar waar traverser, ik aan het
Dieu peut les transformer. Je crois cet après-midi. Tu as trop pleuré. La seule personne qui a la capacité de transformer ta situation. Que la honte devienne bien-aimé une joie. C'est Dieu. On va aller demander à Dieu. Que Dieu nous fasse du bien. Il y a Dieu. Laat mij op u wegen. Onderwijs mij. Leid mij. Ik weet dat als u mij niet leidt, ik zal komen op een goede manier. Ik weet dat je vraagt. Leef maar vooruit. Het huwelijk is er. De Heer heeft deze boodschap gestuurd voor jou. Wees niet iemand van lijf van. Jij bent op deze plek. Mensen hebben jou. Ze bellen jou. Je weet niet waarom de Heer hun dat op het hart heeft gelegd. Maar de Heer weet. Mais si on continue à als je kijkt naar waar ze jou hebben. Ziet bepaalde wegen uitgestippeld in jouw leven. et que on a qui va difficulté mais je vais quand l'intérêt ensemble Zamba yebi ou azo sara la kacha fina ya wala bien aimé on le balança ata la zo tambola la vallée à Baka les lots transformés ata la zo marcher la vallée de l'ombre de la mort le vallée tawele to bato merasi pendant qu'on est exposé il y a une situation fina on est la bien aimé le voilà moto vraiment ça n'a pas ça changement on est la bien aimé le voilà moto ça va non n'a pas si on est la bien aimé le voilà moto bien aimé a veut changer comme la situation prie bien aimé tu es venu pour prier tu le sais que bien aimé Dieu t'a donné le pouvoir de transformer la Bible dit vous appellerez les choses qui n'existent pas l'existence c'est-à-dire que toi-même tu as la capacité d'appeler les choses. Tu as la possibilité de chasser les choses. C'est pour cela que je te dis prie. Prie pour ta vie. Prie pour ta situation. Tu ne savais pas que c'est Dieu qui te conduisait. C'est pour cela ce jour d'aujourd'hui, Dieu veut encore te consoler. Dieu veut encore te transformer. Ma prière, le Dieu de la Bible, transforme ta situation. Transforme ta vie. Oui, c'est possible que tu le célèbres encore, comme les années passées, comme les années coulées. Oui, c'est possible avec Dieu. Rien n'est impossible. Le Dieu de toute capacité, le Dieu de la lumière, c'est celui qui chasse les ténèbres. Ma prière, le Dieu de la Bible, transforme, te fait traverser de l'autre bord. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Prie de le mépris. Prie. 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 Ouvre la bouche. Qui t'a dit nécessaire de prier? Non, arrêtez au sable là. On est là pour la situation là. On est là pour la balle là. On est là bien aimé. Le balança. On s'en va dans la sixième moquerie. On peut s'en mettre au tépoté dans l'esthétique. Le pola de l'Isabana. Oh, Zam. Salabolam. Fais du bien ensemble. Que l'onction de Dieu pour lui. C'est parce que les femmes de Dieu dans ton corps. Libère ce corps au nom de Jésus. Je reviens au nom de Jésus. Je chasse, Père, toutes choses qui ne pas de toi. Laisse que ta vie soit totalement libre. Libre de tout mouvement. Libre de toute gloire de bénédiction. Au nom de Jésus. Il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Ma prière en ce jour d'aujourd'hui, oh Dieu, elle peut encore te célébrer. Lui aussi, elle est ta fille, elle peut te célébrer. Ma prière, oh Dieu, semence qui n'est pas de toi, qui est plantée dans sa vie, soit brisée au nom de Jésus. J'ai dit tout élément qui ne confesse pas ta Seigneur. Oui, Seigneur, à réfléchir, j'ai noté. Le Saint-Esprit est visité. Saint-Esprit, fais des choses nouvelles. Oui, elle parle. Je demande de Dieu
Que Dieu transforme sa situation. Que Dieu transforme sa vie. Au nom de Jésus. Reçois la grâce de Dieu. Reçois la grâce de Dieu. Saint-Esprit, opère maintenant ton corps. Vers le Seigneur Jésus. Abaloche. Mandala bakasi. Shede baba baba yabalasi. Oh Dieu. C'est toi qui brise les chaînes. C'est toi qui exerce ma mère en délivrance. Maintenant, oh Dieu, j'ordonne le Jésus. La puissance du Saint-Esprit pénètre ses corps jusqu'au bas de la lumière. Détruise toutes ces lances démoniaques, diaboliques, sataniques. Toutes les condamnations soient brisées. Au nom de Jésus, reçois la grâce de Dieu. Reçois la puissance de Dieu. Reçois l'Esprit de Dieu. Au nom de Jésus. Seigneur. L'église arrive. L'église monte ton agneau. Le feu de Dieu. Le feu de Dieu. Monte ton ansar. Monte ton ansar. Monte ton ansar. Monte ton ansar. Au nom de Jésus. Tous genoux fléchissent. Toutes les témoins que Dieu Seigneur. Reçois la grâce de Dieu. Oh Jésus. Je libère ce corps. La puissance de Saint-Esprit. Reçois la grâce de Dieu. Au nom de Jésus. Atanazo les canavales à Baka, Valé à Pass, Valé à Mignoko. Yondo a la capacité, il y a qu'à changer en moi. Naye pas na yon kolo. Transformer vie nanga. Transformer situation nanga. Na kombo na Yesu. Oyo nyon seze ayote. Na bombo inanga. Na foyer nanga. Na ndaku nanga. Na libota nanga. Na bengani yango au nom de Jésus. Bengana au nom de Jésus. Bengana. Oyo nyon seze ayote. Oyo nyon seze akolote. Oyo nyon seze pelaka na bote. Situation nyonso négative. Oyo ezali ya serva. Oyo ezali ya stérilité. Oyo ezali nyonso ya bokauki. Bengana ngo na bisika bikauka. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. J'ordonne par le nom de Jésus. Saint-Esprit, oh Dieu. Saint-Esprit, le feu de Dieu est consumé. Réunion. Les Athénins avec la musique. Oh Père. Je n'échouerai pas. Répète, je n'échouerai pas. Au nom de Jésus. Je ne mourrai pas. Je vivrai. Et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Dans ma vie, je suis la tête et non la queue. La malédiction n'a pas de pouvoir sur moi. À cause du nom de Jésus, j'ai détruit toutes les paroles qui a été planté dans ma vie, soit annulé sans effet. N'annulé malobanios, il y a bon note. Oh, nion c'est envoûtement. Et le moment n'a sujet à vie dans la boyango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yo molimo na kufa. Na bengani au nom de Jésus. Yo molimo maladie. Na bengani au nom de Jésus. Yo molimo stérilité. La bengani au nom de Jésus. Yo molimo mongola. La bengani au nom de Jésus. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Prends le contrôle de ma vie. Déloge toutes les choses qui n'est pas de toi dans ma vie. Et l'ongo. Nyonso eza yote nkolo. Lelo. Na telemeliam. Na bebisiango. Na kombo na Yesu. Na détruire. Mbota nyonso balona na vie na ngai. Ezala maloba. Ezala envoûtement. Ezala condamnation.
Na effaçant mot. Au nom de Jésus. Makila na Yesu. Répète langa. Répète l'anzoto langai. Répète la vie langai. Manzela langai. Répète lama. Na makila na yo. Au nom de Jésus. Pendant le lot. Nazamo santo. Pendant le lot. Statut n'a pas changé. Situation n'a pas changé. Mon bon n'a pas que de liboso. Mon sang n'a pas que de liboso. Au nom de santé n'a pas de yo. Au nom de oh Jésus. Élève tes mains. Que le silence entre dans l'église. Que tout le monde élève ses mains. Que tout le monde lève ses mains. Ne sois pas distrait. Wees niet afgeleid. Que le Dieu qui m'a appelé, Dat de Heer die mij geroepen heeft, qui a fait de moi son serviteur, die van mij zijn dienaar heeft gemaakt. Je t'invoque dans cette salle. Ik roep u aan in deze ruimte. Ce peuple vient auprès de toi. Deze volk komt bij u. Toi qui as dit, U die heeft gezegd, personne ne vient auprès de toi. Niemand komt bij u. Et qu'il rentre le même béni. En hij keert terug op dezelfde manier. Maintenant je t'invoque dans cette salle. Op dit moment roep ik u Père, aan in deze zaal. Toute personne qui t'a rencontré dans sa vie, Ieder die u heeft ontmoet in zijn leven, sa vie a changé. Zijn leven is veranderd. En qualité de ton In serviteur, kwaliteit van uw dienaar. je déclare, Ik verklaar, dans le nom de in Jésus, de naam van Jezus, tout ce qui est caché dans la vie de ton alles peuple, wat verborgen is in het leven van uw je volk, commence à envoyer le feu dans leur vie. begint vuur te sturen in hun leven. Tout esprit, Elke geest, toutes les choses elke ding, qui le bloquent, wat hun blokkeert, Seigneur, sors maintenant. dat het mag verdrijven nu. Au nom de Jésus, In de naam van je Jezus. suis en train d'ordonner par le feu du Saint-Esprit Ik roep aan het vuur que van de tout Heilige élément Geest, étranger, dat alle vreemde toute elementen, chose qui a été faite dans ta vie, alles wat gedaan is in quelle jouw que soit la leven, cérémonie, maakt niet uit welke quelle que soit la manifestation, uit welke j'envoie le feu, ik stuur vuur. le feu, Ik stuur vuur. le feu. Ik stuur vuur. Si c'est l'esprit, je dis sors, Geesten zeg ik verwijder. je dis sors, Zeg ga weg. libère ce corps au nom de Jésus, sors, Zijn lichaam. que tout genou fléchisse Alle knieën buigen. et tout élan témoigne que Jésus est Seigneur. Sommen belijden dat God Ici, quand nous sommes à Kundayo, daar waar je bent begraven. dans le Bima, Zeg ga weg. au nom de Jésus, Naam van Jezus. sors, Ga weg. n'importe Nios, In alles. Bisika Nios, In alle plekken. oh, mais tu as condamnation de la vie d'ailleurs. Ze jou een vervloeking Naomi, hebben. sors, Zeg verdwijn. sors, Zeg verdwijn. que les chaînes tombent, que les chaînes tombent, au nom de Jésus. Naam van Jezus. Recevez l'onction de Dieu maintenant. Van de zalving van de Heer. Sois saisi par l'Esprit de Dieu. Recevez l'onction de Dieu. Dans ce lieu, Deze plek. j'ordonne, Ik au nom de Jésus, naam van Jezus. toute puissance des ténèbres soit brisée, soit consumée. Au nom de Jésus, Naam van Jezus. je dis sors, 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 sois libéré. Vrij. Au nom de Jésus, sois libéré de la rancune, sois libéré de la publicité, sois libéré de la condamnation. Monte l'ensemble pela, na kumonte l'ensemble pela, na kombo na Yesu, monte l'ensemble pela. J'ordonne par l'autorité divine. Maintenant dans cette salle, oh Dieu, qu'il se passe quelque chose, que la puissance du Saint-Esprit commence à briser, commence à libérer, commence à saisir, commence à briser, commence à saisir. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, sois libre maintenant, sois libre maintenant. Au nom de Jésus, reçois, reçois, reçois ta liberté, reçois ta liberté. Shaka baba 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 baba. Yeko yabaka seke mandala baba baba. Yeka baba baba baba. Que la maladie quitte ton corps. Que la maladie quitte ton corps maintenant. Que la pauvreté quitte ton corps. Que le voile tombe maintenant. J'ordonne maintenant que le feu du Saint-Esprit reçoit cela. Oui, tu sens une chaleur dans ton corps. Parce que le feu du Saint-Esprit est en train de s'allumer. Parce que c'est de ta volonté. La Bible dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu refuses cette situation, si tu refuses cette vie, il se passera quelque chose avant de sortir.
Parce que la Bible dit tout genou fléchisse. Tout est un témoin que Jésus Seigneur. Au nom de Jésus. Situation de tous à combat Yesu. Situation de tous à combat Yesu. Zalombi comment la combat Yesu. Reçois la grâce. Oh Saint-Esprit. Oui Seigneur. Tu es là Saint-Esprit. Touche. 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 Maintenant touche. Touche maintenant. Touche maintenant. Mignonnet que tu es dans la commande. Touche maintenant. Touche maintenant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Touche. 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 Oh Seigneur. Merci pour la délivrance. Merci pour la délivrance. Merci pour la grâce. Et l'occasion j'ai dit ça doit sortir au nom de Jésus. Tu sens quelque chose qui bouge dans ton ventre. J'ordonne par l'effet de Dieu que cela sort au nom de Jésus. Que cela sort au nom de Jésus. Ce qui bouge dans ton corps, ça doit sortir maintenant par l'effet de Dieu. Au nom de Jésus. Oui, ça doit sortir. Oui, ça doit sortir. Il se passe quelque chose dans ton ventre. Oui, il se passe quelque chose dans ton ventre. L'effet de Dieu est en train de consommer cela. Et cela sera brisé maintenant. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Que les baptêmes de feu coulent maintenant. Coule maintenant. Coule maintenant. Oh Père éternel. Dieu de gloire. Revêtis ce peuple par ton esprit. Merci pour ta présence. Merci pour ton esprit. Merci pour ta grâce. La raison pour laquelle, oh Dieu, nous te louons, t'acclamons avec des acclamations au nom de Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Oui. L'Esprit me dit à quelqu'un qui est